Ik ben opgegroeid in Eckelrade op een boerderij en daar ben ik heel trots op en daar woon ik ook nu nog steeds. Naast mijn rol als gedeputeerde ben ik gans gewoon normaal Limburgs meisje. Ik speel klarinet, basklarinet in de harmonie, waar ik ook elke maandag naar de repetitie ga. Ik ben mantelzorger voor mijn moeder. Ik werk heel graag met mijn handen in de tuin, in het groen. Op het gebied van onderwijs en arbeidsmarkt ga ik me inzetten om te kijken dat we de gigantische tekorten op de arbeidsmarkt, om daar een impuls aan te geven samen met de partners in het veld die daar ook aan werken. De grens die kan wel eens als blokkade worden gezien, maar de grens vormt ook vaak een hele grote kans om over en weer de grens in België en Duitsland zaken samen op te pakken. En ik wil me heel graag inzetten om ervoor te zorgen dat het aspect van mijnbouwschade op een menselijke en hele goede manier wordt opgelost en dat die mensen niet aan hun lot worden overgelaten. Over 4 jaar hoop ik dat het ons allemaal samen gelukt is, het gevoel hebben kunnen overbrengen naar de Limburgers toe. Ik huur dich, ik zeen dich en de deest ertoe.